Ik wilde even iets tegen je zeggen. Ik heb niet hier geslapen vannacht. Waarom niet? Ik was bij Rick. Hoezo? Jij en Rick? Hè? Waar zijn jullie dan? Nee. Het is helemaal niks, lieverd. Nee. We hebben gewoon een keer... hoe noem je dat? Hoe dan ook, er is echt helemaal niks. Schat, ik weet het. Dit is helemaal niks voor mij. Maar je moet weten, ik heb natuurlijk ook mijn behoefte. Mam, alsjeblieft. Ik wil hier helemaal niets van horen. Ik dacht, ik vertel het je. Ja. Voordat je het van iemand anders hoort. Want mensen gaan misschien roddelen. Ja. En, ik zou het heel erg op prijs stellen als je hierover niets tegen je vader zegt. Er is toch niks? Nee, we hebben het gewoon leuk samen. Hebben? Gaat dit dan nog vaker gebeuren? Dat weet ik nog niet. Oh, dat wordt steeds idioter. Ben jij verliefd op hem? Nee. Nee, zeg alsjeblieft natuurlijk niet. Nee, het is gewoon lekker los. Ik heb ook helemaal geen zin in ingewikkeld gedoe. En eerlijk gezegd, ik denk dat ik dit veel eerder had moeten doen. Er gaat echt een wereld voor me open. Ja, luister, ik ben niet de enige, hè. Er zijn heel veel vrouwen van mijn generatie. Oké, mam, ik hoor het alweer als je weer bij zinnen bent.